20 minuten voor 3. Jimmy Cliff op de radio. De hobbyhoek van Anouk. Leuke, bijzondere hobby's. Kom maar door. Als je het leuk vindt om erover te praten, kan je ons altijd een mailtje sturen. Redactie@rtvdrenthe.nl ter attentie van Hobbyhoek. En dan komt het vanzelf bij ons terecht. Ik heb nu Jerry aan de lijn. Jerry Vondeling uit Hogeveen. Goedemiddag, Jerry. Goedemiddag. Groot verzamelaar ben jij. Ja. Waarvan? Praat ons bij. Nou, ik heb verschillende verzamelingen eigenlijk. De grootste verzameling is een Titanic-verzameling. Ik verzamel van alles rondom het schip en de zusterschepen van de Titanic. Wat doe ik nog meer? Ik heb een bouwplatenverzameling. Ik doe aan paardrijden, dus ik heb een paardenverzameling. Enzovoort. Ja, en die Titanic, daar heb je ons ook allemaal foto's en ander materiaal van gestuurd. Wanneer begon die liefde voor de Titanic? Dat is een beetje 75 jaar geleden nadat de ramp is gebeurd. Dus dat zal 1987 zijn. Ja. Toen is het wrak net gevonden en toen kwam er een boek uit in de bibliotheek. 75 jaar Titanic van E.P. de Grote. Dat heb ik toen meegenomen in de bibliotheek. Ja, en daar is het eigenlijk een beetje mee begonnen. En wat is er zo bijzonder aan dat je er zo in vastbijt? Ja, het is gewoon een heel apart onderwerp. Hè? Het is het mooiste schip van zijn tijd. Het zou onzinkbaar zijn. En op de eerste reis gaat het naar de kelder. Ja, dat is een heel apart verhaal natuurlijk. Ja, hoe vaak? Ja. Nou, het is een hele andere tijd toen die tijd. Men gaat heel anders om met de regels en zo. Kijk, toen het schip zonk was het toen vrouwen en kinderen eerst. En nu is het, iedereen gaat naar de reddingsboten. En ja, zo is het een hele mythe erom ontstaan, zeg maar. Ja, want hoeveel mensen kwamen daar wel niet bij om het leven? Er zijn er 1496 omgekomen. Ja, moet je nagaan. Hey, en je zei net, je hebt bouwplaten van de Titanic thuis en wat nog meer? Ik heb originele stukken van de zusterschepen, zoals ansichtkaarten, menukaarten. En ik heb Hoe kom je daaraan? Ja, dat koop je op internet, hè? Ja. Grotendeels omdat het toch uit het buitenland komt. En dan heb je eBay en op Facebook heb je verschillende groepen. En daar worden stukken aangeboden te kopen. Ja. En ik heb een kennis van mij op internet. Die heeft ook een verzameling en die is een beetje aan het uitdunnen. Dus daar neem ik soms stukken van over. Ja, en zoals onlangs heb ik een eerste klas bord gekocht. Wat uit de eerste klas restaurants komt. Nou ja, dat komt dan niet speciaal van de Titanic. Maar het is wel van dezelfde rederij. Dus het is hetzelfde materiaal als wat er aan boord van die schepen gebruikt werd. Ja, daar heb je ook foto's van gestuurd, hè? Waar heb je alles staan? In de woonkamer? Ja, ik heb verschillende vitrinekasten staan. En daar zit het spul allemaal in. En ik zie ook schilderijen van de Titanic. Die heb je zelf gemaakt, hè? Dat klopt, ja. Ooit geleden zijn we begonnen met schilderen. En nu doe ik dat niet zo actief meer. Maar dan ga je beginnen. En wat ga je dan doen? Nou ja, eerst gingen we paarden schilderen. Dat was leuk om te doen. Maar ik was er niet zo goed in dieren te schilderen. Dus ik pak dan toch op een gegeven moment maar andere dingen. En toen ben ik begonnen met de Titanic en de zusterschepen te schilderen. Ja, hoeveel hebben we niet gemaakt, joh? Een stuk of 10, 12 denk ik. Ja, en die staan allemaal nog bij jou thuis? Die hangen allemaal in de hal, ja. Ja, ach man, wat prachtig. Hey, zijn er nog dingen waarvan je denkt van... want je bent een verzamelaar, dus je blijft om je heen kijken. Heb je objecten waarvan je denkt van... dat zou ik heel graag willen? Nou, ik ben ook bezig geweest met de reddingsvesten van de Titanic. Ja. En er werd altijd gezegd, nou, er zijn er nog 6 of 7 over. Maar we hebben daar toen onderzoek naar gedaan. Ik en samen met andere historici van over de hele wereld. En nou bleek dus dat er veel meer nog over waren dan wat er werd gedacht. We hebben er nu nog 14 kunnen verzamelen. Daar heb ik een website over gemaakt en ik heb artikelen erover geschreven. We zijn nu bezig met een boek. Maar dat gaat nog wel een paar jaar duren, denk ik hoor. Maar dat is zoveel werk om dat allemaal te doen. Ja. Maar ja, iets van een echte reddingsvest, dat zou nog wel... Want je weet dat er nog 14 zijn, maar daar heb je dus niks van. Nou, ik heb een replica. Ja. Een kennis van mij, Steven Proto, die heeft replica's gemaakt die exact zijn zoals de originele waren. Ja, maar... Daar hebben we ook ons onderzoek naar gedaan en samengewerkt. Dat er dus een goede replica was. En die verkoopt hij nu ook op internet. En ik heb er daar 2 van thuis. Ja, maar zo'n echte, die moet natuurlijk in Hogeveen liggen, toch?
Nee, er moeten nog veel liggen. Ja. Maar als je zo specifiek weet dat er nog 14 zijn, waar zijn die dan? Nou, er zijn de privéverzamelingen, die liggen in musea. Kijk, er kunnen natuurlijk nog wel meer zijn, dat weten we niet zeker. Want er kunnen ook nog ergens op zolder nog van die dingen liggen... die bij huizenbelangen boven water komen. Ja. Zo zijn we op een gegeven moment erachter gekomen... dat er eentje is in erfenis gekomen van een overlevende. Die is doorgegaan naar verzameling, naar verzameling, naar verzameling. En uiteindelijk is het link met de Titanic is weggegaan. Ja. Maar nu bleek dat er nog heel onscherp aantekeningen op dat reddingsvest stonden. En met de behulp van die data die daarop stonden... die konden we hem toch weer aan de Titanic linken. Ach, fantastisch. Hey, en tussen neus en lip vertelde je over dat boek... dat je met kameraden aan het opstellen bent. Gaat dat over de Titanic zelf of specifiek over die reddingsvesten? Dat gaat specifiek over die reddingsvesten. Oh ja, dat verhaal. Ja. En je bent er nu mee bezig, maar je zegt dat duurt nog wel even. Wat heb je een beetje voor ogen? Wanneer kunnen we daar meer over lezen? Het is nu nog... een beetje verzamelijk van fotowerk en zo. De teksten zijn nog hoofdzakelijk al klaar. Maar de website staat al live, dus daar kunnen jullie het een en ander ook al lezen. Oh. Dat is www.titaniclifeboats.net. Ja. Daar staat ook een link naar de replica reddingsvesten. Kunnen jullie daar zelf aan schaffen als je het erin wil hebben. Ja. Maar daar staat het basisverhaal op. En we gaan in het boek iets verder uitbreiden naar dingen die nog... eromheen hangen. Er zijn ontwikkelingen geweest nadat het Titanic zonk, dat de reddingsvesten verbeterd zijn. Nou ja, dat soort dingen, dat hebben we nog niet op de website staan, maar dat gaan we dus in het boek verder verwerken. Ja, je bent goed bezig, Jerry, wat dat betreft. Ja, dankjewel. Ik denk dat want je had het ook al over je andere verzameling. Hè? Je verzamelt nog Coca-Cola-spullen en paardenspullen, wat je al zei en zo. Maar zullen we het bij deze Titanic-verzameling houden? Wil ik eigenlijk, want de tijd die dringt alweer... wil ik eigenlijk je vragen naar je pronkstukje. Wat is je pareltje uit je collectie? Dat zijn toch wel de originele serviestroom. Ja? En ik heb natuurlijk ook stukjes originele roest van de Titanic heb ik. En wat andere dingetjes van de Titanic, zoals wrakhout. En veel zusterschepen, of veel stukken van de zusterschepen. Want die zijn gesloopt in 1935. En dat meubilair is zeg maar verkocht in de loop van de tijd. En daar heb ik dan wat stukken van het huis liggen. Prachtig. Wat een prachtige hobby heb je, Jerry. Ja. Volgens mij spendeer je daar heel wat uren aan, of niet? Ja, zeker. Nou, mooi. Fijn dat je hierover wilde vertellen. En tot een andere keer. Dag. Is goed, tot ziens. Dag. Wil je ook in de hobbyhoek van Anouk? Bel of stuur een appje naar 0592 3311 88.